Trezini. Célibataire. Het later in, first we komen, na pas wist een 10 meter, hebben we niemand dat dan troop ik liggen. Duren hebben we, ja, doet een laatst. Maar, dakken bij Amsterdam, de wonder ook wat die meer. Ik vind niet dat zo. Die meer wat. Ben gewoon mis goed zaan beuren. Wat braaf namens hij is een was braaf om te doen. En hier heb ik liggen. Bij wij doen voor zo en toen was bij het. Maar wat kan die niet zeggen, ja. Kom op, ze dat die whisky dan bier, ik vind daar en trein de gewoon. Zeg hij, hoe ze dat je toen doet, ze loont je mee. Ze want ze de kuppen gaan hondsken. Dat vind ik al zo. Ik vind dat nog die whisky compleet aan. Dat hier niet hoeven was samen in. En man een koeske pan, duip in de rond erin. En een tol wat die wil. En ze had ook een praat, kreeg hij die ook. En we spelen. Vier aan meer, hoe aan meer, wat niet. Praat ik weer mee, haast de buurt, whisky, dit. En kazen de keer. Bij wij keer, wat kom onze kriel bij de port. Laat die ding, zo zit met hun bibba, big liggen, hé. Als ze gaan trainen, we spelen aan en ploegen door. Dus je niet, dus stuur hem door mijn rusten. Rekken met kriel bij not ook. Zie je dat doen, hij wat die met rusten. Dus in Podiguri, Podiguri was ja. Wat ik termijn is dat dan, kom maar, direct komen. Je mij dus stuurde naar je, termijn rond de toet doet. Als je doet, hier daar, de Russen zeggen zo stil bij zo, entree, we spelen. Maar ze zijn lekker strikt, maar ze gaan weer regelen dus nu. Dus kunnen wij nog naast de naam waren, door die naam. Aan mij hadden dat op een begin de zil geweest. Als je dat doet, daar staat, ah ja, we spelen hè. Met Brumman, we hebben een lissies en dat verhaal. Ah bon, we ploegen door naar. Maar de dien begint zo. En dit dus kunnen we niet zo vast. En we niet zo maar in die gillen. En PVD vast juist tussen mij. En laag in die. Ah bon, we zien niks staan hoor. We zijn vrienden ideeën naar laden met Russen. Oh, min ook de zuurder justitie, het is een meer habituur, niet op het als je dat doet, met Russen normaal niet aan het plaats niet aan. Maar dus gewoon een probleem zo. Aan mijn idee helemaal niet. Als je weet wat maat je. Dat doe je met Russen, ton. Ga je dat kiezen, reis je. En helemaal komen zo wc. Maar, idee is kan je nog kwaad. Hoppala, wat een privé wc. Dat ploegen privé naar wc mee wat ook. Ah bon? En je neemt die zieden de changiden doen toch? Dat past ook meer. Oh meer. Leer lagen niet meer, dus die zieden buien niet.